Ik denk dat wij heel graag een samenwerking willen hebben vanuit de Vereniging van Nederlandse Gemeenten met Aruba als het gaat om het recyclen van grondstoffen. Dat is natuurlijk een onderwerp wat voor meerdere van de landen belangrijk is, ook in de regio. En waar we ook voor wat betreft de energievoorziening natuurlijk kansen zien om meer onafhankelijkheid ook te organiseren. Dus er zijn heel veel winst te behalen om ook daar met elkaar over na te denken. En wij kunnen dat goed ondersteunen. Ik heb ook vernomen dat jullie bijstand kunnen of ondersteuning kunnen bieden ter ontmanteling van de oude olieraffinaderij De Lago. Nou, als het gaat om de ingewikkelde regelgeving of de ervaringen die bijvoorbeeld gemeenten in Nederland hebben met het vormen van een heel industriegebied, dan kunnen wij zeker helpen om die connecties te leggen. En als het gaat om bijvoorbeeld het nadenken over wat voor regelgeving komt daarbij kijken, dan hebben we daar natuurlijk ook mogelijkheden om het een en ander samen te doen. Wij hebben natuurlijk eerder ook op verschillende momenten gewoon echt hele concrete projecten gedraaid, ook met onze eigen experts. Bijvoorbeeld op Sint Maarten doen we dat ook. Dus dat kan. Wat voor eigenlijk identiteit zal er van toepassing zijn? Zal het echt vanuit de ordinaire VNG komen of VNG International? De ordinaire VNG. Daar is niks mis mee, wou ik maar zeggen. Maar VNG International is wel degene die de meeste expertise heeft als het gaat ook om samenwerking tussen landen. En dat hebben we natuurlijk hier wel nodig, omdat we bijvoorbeeld ook samen misschien wel bij de Europese Commissie willen aankloppen om ook fondsen daar te kunnen gebruiken. Ja, en die expertise is bij VNG International toch het meest aanwezig. En vandaar dat zij ook degene zijn die bijvoorbeeld ook de Caribbean Desk met het ministerie samenrunnen. En een heleboel andere van de contacten ook. Lo qual é importante que o senhor Dijksma conhecer isso não hobby bom e tem simpatia grande para Aruba. Me por visa que o dia que o senhor Dijksma tá of Hulana tá voorzitter die Europese Unie. Nesse momento me será firma o tratado de Paris de clima e ora ela acerca-me met o presidente tempo ele visa Onda interessante si ami firma para Europa e abo firma para Reino. Men assim leu relação daarbij die amistad e compreensão também. Amistad e confiança então. Hoop e confiança e também sentido de interesse de nós isso não, pessoa que petição que lá há tempo para pontra ami para firma para Reino, ela põe Aruba também arriba uma plataforma internacional que produzir hope e fama para Aruba também, que Aruba está adelantar arriba o tema de essa transição para energia renovável. Para nós é momento aqui é importante também, zoals o senhor Dijksma Awota é voorzitter também de VNG, Vereniging Nederlandse Gemeenten, e ora wat de voorzitter de VNG, que vem botar vista arriba que toda gemeente te hasi e den qua área que Aruba por ter interesse que não sei tema que essa precisa botar para tal gemeente of tal gemeente que tá hobby bom de tema e no momento aqui nossa papia de tema de como botar recycle material que tá resta voor die sushi of outro tipo de material e nossa papia arriba bisa recycling de grondstoffen. So basicamente cita waste de gas of outro tipo de palo com ting of meubel bio com ting zijn dan tot grondstoffen. Ik bedoel recycle grondstoffen. Si bono que diz deranang of tiranafo e na Holanda dan ting boa experiência com companhia que tá wordo manejar of que o proprietário está 70 gemeentes, como ela disse, que está proprietário de companhia aqui e a companhia aqui está hobby grande de recycle grondstoffen. Que men ku materialen ku ja acaba não te worden usar, pero que pode reusar e esse é de negócio grande que tem no mundo awo para sobre eta hasi dos cos pariu eta percurar para o tipo de resto na aqui não wordo dera of não wordo queima ambos têm seu efeito riba meio ambiente e que por by em direção de recycle essa que não e na Holanda não tem experiência sabe.